Een hele goede avond. Het gaat gebeuren, zo hoorden we gisteren. Vanaf januari wordt er dan echt gevaccineerd. Komt er licht aan het einde van de tunnel. Als tenminste genoeg mensen zich willen laten inenten. En daar gaan we het dan over hebben vanavond in deze uitzending. Over de prikjes dus en het hele circus dat eraan komt de komende maanden. Don't cry. Don't cry. 1, 2, 3. There's one. Ja, soms valt het inderdaad mee en laten we dat ook hopen voor de campagne vanaf komende maand. Het is ook echt de enige manier om uit deze 1,5 meter samenleving te breken. Vivian van der Wallen die is er uit Beek. Ze doet onderzoek naar een nieuw coronavaccin. Mag nog niet zeggen welk, maar ze weet wel als geen ander of die nieuwe vaccins nu veilig zijn of niet. En Jochen Kals is hoogleraar effectieve diagnostiek huisartsgeneeskunde. Hij kent de route van het vaccin via de huisartsen. En dit is Kim Schulpen, die gaat hier verschijnen. Daar is ze. Ze is verzorgende in Geleen bij zorgcentrum Glana. En daar is het ook spannend deze dagen. Want hoe gaan we de kerst in en hoe gaat het met de vaccinatieplannen daar? Een nieuwe stap dus vandaag op weg naar het einde van de COVID-crisis. Hier in Avondgasten Corona in Limburg. Ja, van harte welkom. 800.000 vaccins had Engeland gisteren uit België gekregen. Want daar wordt dat Pfizer-vaccin geproduceerd. Wordt nog spannend komende maand met de Brexit. Maar zoals het de 90-jarige Margaret Keenan, die dus als eerste Europese gevaccineerd werd. Het gebeurde in het ziekenhuis van Coventry. Hier zit ze in haar mooie kersttrui. Volgende week is ze jarig, mevrouw Keenan. En ze was toch al in het ziekenhuis. Dus dit nam ze mee. Ze vond het. I don't mind the media being around me. It's just the fact I was in the hospital and it was available for me, and it was a big opportunity for me to have it done. The sooner this opportunity came, the better, really. And I'm so glad. Yes. I hope that answers your question. Ja, daarmee is de vraag inderdaad beantwoord. En er was ook een mooie tweede gast, 81 jaar was die. William Shakespeare heette die uit Engeland. Heeft u meegekregen, meneer Kals? Ja, prachtig lijkt me. Wat dat betreft is dat bijna symbolisch, zou ik bijna zeggen. Dat deze meneer zich in ieder geval voor de camera liet vaccineren. Ja. Ja, mooi inderdaad. En het leek ook nog inderdaad uit het plekje te komen waar de echte William Shakespeare ook was geboren. Mevrouw van der Wallen. Van harte welkom natuurlijk. Aan u de vraag die we eigenlijk allemaal hebben. Hoe kan het nu dat er binnen een jaar een vaccin is waar normaal gesproken 4 jaar voor staat? Is het veilig? Ja, het is veilig. Dat is het belangrijkste antwoord, denk ik. Ja, dat is veilig. Wat is normaal? Normaal is dat je van nul af aan moet beginnen. En nu hoefden we niet van nul af aan te beginnen. En iedereen had de prioriteit en dat was het vinden van de oplossing. En dat zijn de 2 redenen waarom het zo snel kon gaan. Nou, we kunnen eens even kijken hoe dat inderdaad functioneert dan, zo'n vaccin. Want het is natuurlijk geen medicijn, er zit een verschil in. Wat is een beetje de werking? Onze collega's van NOS op 3, die doen dat fantastisch mooi en maakt onder andere dit filmpje. Eerst even kort, waar hebben we het ook alweer precies over? Een medicijn geneest je als je ziek bent. En een vaccin voorkomt dat je überhaupt ziek wordt. Dat werkt als volgt. In een vaccin zitten kleine deeltjes van een bepaalde ziekteverwekker. Zo weinig of dusdanig verzwakt dat ze je niet ziek maken. Maar er wel voor zorgen dat jouw immuunsysteem de volgende keer als het er echt om gaat de ziekteverwekker heeft onthouden. Hem herkent en meteen de juiste antistoffen erop af kan sturen. Vergelijk het met een speurhond. James, sit. Die dankzij een door en door getrainde neus verdachte pakketjes kan herkennen die daardoor hun bestemming niet halen. Nu wordt gezocht naar precies de goede cocktail van stofjes en precies de juiste dosis. Om jouw immuunsysteem, net als die speurhond, zo te trainen dat het verdachte coronapakketje eruit wordt gefilterd en nooit op zijn bestemming aankomt. Jouw cellen. Ja, mevrouw van der Wallen is daar ook naar op zoek zelf in een laboratorium in Beek. U heeft vanavond een lezing en dan stel ik me voor, dan moet u juist deze vraag gaan beantwoorden. Is het veilig? Of leeft het iets minder? Nou, ik heb vandaar geen laboratorium, maar een onderzoekscentrum waar we dus kijken naar de werking en de effectiviteit van nieuwe of bestaande geneesmiddelen. En het is inderdaad de meest gestelde vraag, is het veilig en hoe kan het dat het zo snel komt? Heel kort, normaal gesproken moet
gaat een medicijn een aantal fases door. 4 fases als we kijken naar het deel wat we met de mensen doen. Daar hebben wij geen korte afslagen genomen. Dat is nog steeds zo gegaan. Alleen wat er nu met de overheden is gebeurd, die laten normaal gesproken zeggen van je doet het onderzoek, wij gaan dan kijken, dan ga je naar het volgende onderzoek en dan gaan we weer kijken. En wat er nu is gebeurd, wat we noemen rolling review, is dat ze zeggen we gaan van begin tot het einde, je gaat gewoon door. Ik heb het wel eens vergeleken met een domino-spel wat je uitzet. En normaal zet je al die steentjes uit, met standaard haal je de blokjes tussenuit van ja, we gaan, als er wat misgaat dan gooien we niet alles in één keer om. Wat we nu hebben gedaan, of wat de overheden hebben gezegd, zorg dat gewoon alles in één keer opgelijnd is. Wij kijken mee en op het moment dat we met z'n allen denken van hier moeten we even goed naar kijken, halen we het steentje ertussen uit. Dus het is veel effectiever buiten het feit dat er ook prioriteiten zijn gesteld. Er moest snel beslist worden en er moest gewoon andere dingen op de achtergrond komen en deze onderzoeken voorrang krijgen. Ja, en nu is China al aan het vaccineren en Rusland is ook al bezig. En daarvan horen we, is niet veilig. Die hebben gevoeteld. Welke garantie is er dat het in Nederland, in Europa niet is gebeurd? Nou, het is gewoon publiekelijk openbaar alle onderzoeken die zijn gedaan. En je ziet inderdaad dat die fase 3, die ze in China en in Rusland hebben overgeslagen, eigenlijk het meest cruciale waarbij je de grootste groepen mensen het vaccin gaat geven binnen het onderzoek, ja, dat hebben ze niet gedaan. Dus dan heb je een heleboel informatie niet, die wij wel hebben. Ja, en bij ons is gewoon netjes, zoals traditioneel, mooi, betrouwbaar afgehandeld. Zoals we dat al 10 jaren doen en ook zullen blijven doen, alleen met een hogere prioriteit. Ja, en daar is Kim Schubbe in Geleen ook heel erg blij mee. Want zij weet dat ze als eerste op de lijst staat voor het vaccin. Want niet alleen de ouderen die worden gevaccineerd. Hugo de Jonge maakte gisteren bekend dat het de werknemers in de zorg zijn die als eerste op het lijstje staan. Van harte welkom. Goedenavond Kim, fijn dat je even tijd voor ons hebt. Hoe is dat nieuws gevallen bij jullie? Dat jullie als eerste mogen straks in januari? Ja, we wisten natuurlijk ook wel dat de verzorgingshuizen en verplegend personeel die vaccinatie gaat krijgen. Er heerst toch nog wel een stukje verdeeldheid onder collega's. Er is een groep die zegt van, nou, ik laat me toch liever niet vaccineren of nog niet vaccineren omdat ze bang zijn voor de werking of de bijwerking. Of dat nog niet helemaal duidelijk is. Maar er is ook een groep collega's die zegt, waaronder ik zelf, ik laat me wel vaccineren. Want we werken toch tenslotte in een groep met kwetsbare ouderen. Misschien heb je zelf ook nog wel een kwetsbaar netwerk thuis. En daardoor zeg ik van, we hebben als zorgpersoneel ook wel een stukje voorbeeldrol. En wij staan toch centraal in dat stuk kwetsbare ouderen in dit verzorgingshuis. Ja, Kim Schulpe vanuit Zorgcentrum Glane dus. In Geleen met een hele mooie kerstboom. Jochem Kals, u bent hoogleraar huisartsgeneeskunde in Maastricht. Hoe verklaart u die cijfers, die bereidheid bij het zorgpersoneel in vergelijking met bijvoorbeeld de huisartsen, die wel over het algemeen massaal bereid zijn om te vaccineren? Ja, ik denk wat je ziet, kijk, dit is een nieuw vaccin, maar ik denk dat dat belangrijk om te beseffen is voor iedereen dat je doet niet mee aan een experiment. Die experimenten die zijn geweest, die hebben we net besproken. Het is een geregistreerd vaccin, straks, na de kerst waarschijnlijk. Kijk, traditioneel weten we dat als we bijvoorbeeld naar de griepvaccinatie kijken, dat is hetgeen waar wij huisartsen heel veel ervaring mee hebben, om die ook toe te dienen bij onze patiënten, waarbij er ook aanbevelingen zijn voor zorgpersoneel om dat eigenlijk toch ook te doen. Omdat wij natuurlijk, uiteindelijk zijn wij, ik zeg wel eens kleine boodschappers die van patiënt naar patiënt gaan. Dus we hebben gewoon heel veel contacten. Dus ik vergelijk het wel eens met stuiterballen. Wij stuiteren tussen al die kwetsbare patiënten door, verzorgende en verplegend personeel ook. Dus eigenlijk zijn wij ook degene die misschien wel belangrijke boodschappers zijn, maar ook uiteindelijk juist beschermd moeten zijn. Bij de griepvaccinatie zie je eigenlijk traditioneel dat het zorgpersoneel, ook in ziekenhuizen, dus het verzorgend personeel ook vaak traditioneel wat lager opkomst heeft, want die hebben dan ook recht op een griepvaccin. Hoe je dat verklaart, weet ik niet. Ik denk wel dat het besef inderdaad nu dat je voor een deel de oplossing bent voor het probleem. We proberen mensen goed op te vangen, maar ik denk dat we nu ook deel kunnen zijn van de oplossing. En wat dat betreft denk ik ook voor de druk op de zorg is het denk ik belangrijk dat in ieder geval elke zorgprofessional die afweging voor zichzelf maakt. Ik denk dat je heel erg moet oppassen dat je daar druk op krijgt en dat je mensen gaat forceren om zich te laten vaccineren. Volgens mij moet je dat nooit doen. Dat zijn eigen beslissingen, maar het is logisch dat mensen het op de werkvloer er natuurlijk over hebben. Ja, ik kan me heel goed voorstellen.
We hebben vragen van kijkers, hebben we iedere week. En onder andere Yvonne de Graaf, die wilde weten... hoeveel procent van de bevolking moet zich nu laten inenten eer we veilig zijn? Heeft u daar een indicatie van? Ja, ik zal dadelijk die vraag denk ik naar mijn collega over doen. Maar ik denk als je kijkt naar de cijfers die daar zijn, dan heb je tientallen procenten nodig. Waarbij we nog moeten afwachten, niet wat het vaccin doet, maar wel bijvoorbeeld hoe goed het vaccin de hele kwetsbaren beschermt. Want die zitten relatief minder in de experimenten die zijn geweest. Dus je wilt natuurlijk ook weten hoe die kwetsbaren, die eigenlijk de slachtoffers vaak zijn van dit virus, hoe goed dat vaccin beschermt. Maar je zult naar boven de 50% uiteindelijk, denk ik, moeten voor de totale bevolking. Mevrouw Van der Wallen, dat Pfizer-vaccin, vooralsnog, de cijfers waren wel 90% ook bij de kwetsbaren, heb ik gezien. Ja. Hoeveel zou er dan nodig moeten zijn? Hoeveel mensen zouden er gevaccineerd moeten worden qua percentage? Om dus inderdaad die immuniteit Dat hangt te ook, realiseren. ja, dat hangt ook af van het R-getal, waar we het vaak over gehad hebben. Dat is hoeveel mensen kan één iemand besmetten die ziek is. En op basis van de gegevens die we nu hebben, maar goed, we weten allemaal, we zitten ook in een leercurve. Maar op basis van de cijfers die we nu hebben, is inderdaad boven de 50, rond de 60, 65% wat gevaccineerd moet zijn om die groepsimmuniteit te krijgen. Ja, nou ja, dan is dat een duidelijk getal. Ik kom nog even bij u terug. Hoorde natuurlijk gisteren die persconferentie van Rutte en de Jonge. En dan was ook de boodschap, het gaat niet goed. Mensen houden zich niet goed genoeg aan de regels. Maar tegelijkertijd, de scholen blijven open, de winkels blijven open. We gaan min of meer op het werk door zoals we nu bezig zijn. Hoe moeten we die woorden, die boodschap dan interpreteren? Ja, ik denk dat logisch dat er wordt gezegd bij een x-aantal opnames in de ziekenhuizen, IC-opnames, dat men zegt, ja, dat is toch aanzienlijk. Hè? Ook de aantal besmettingen, waarbij ook natuurlijk heel veel mensen, die zie ik ook in mijn eigen praktijk in zitten, er zijn heel veel mensen die krijgen corona en herstellen gelukkig prima. Dat is hartstikke belangrijk, maar ondertussen kunnen zij wel weer de vector zijn om die corona te verspreiden naar, hè? Ik zeg je vader, je opa, je oma. Ik denk wel dat in Nederland keuzes zijn gemaakt of worden gemaakt door het kabinet om in ieder geval niet alles op slot te gooien. De situatie van nu is ook anders dan in het voorjaar, toch? Maar ook het gedrag van mensen is toch anders dan in het voorjaar. Ik rij elke ochtend naar Sittard met mijn praktijk over de A2 vanuit Meersen. In het voorjaar kwam ik dan echt bijna geen auto's tegen op de A2. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Als ik nu rij, is de A2 aan de andere kant toch gewoon weer vol. Dus ik denk dat wat we zien is dat mensen hun gedrag wel aanpassen, maar gedeeltelijk ook toch weer individuele keuzes maken om bepaalde dingen wel te doen. En ik denk dat het kabinet daar telkens voor waarschuwt en daarin wel keuzes maakt om bepaalde sectoren te sluiten of te treffen en andere niet. Ja, of het slecht gaat. Ik denk dat we moeten oppassen met die dagkoersen vooral. Hè. Ik ben blij dat bijvoorbeeld de NOS nu eigenlijk liever niet meer eigenlijk dagelijks zegt hoeveel besmettingen er zijn. Nee, ze doen het wel nog, maar Ja. het RIVM heeft zelf gezegd van luister, het is gewoon niet betrouwbaar. Wij kunnen dat eigenlijk niet goed meten. Je moet naar de weekcijfers Nou ja, eigenlijk sinds het voorjaar zeggen ze internationaal al, je moet een soort 7-day rolling average hebben. Dat je telkens kijkt hoe ontwikkelt zich dat. Daarmee kun je veel beter beleid maken, ook qua rationale achter hoe goed gaat het, dan dat je telkens denkt, er is wel een piek, dat zijn er weer 1500 meer. Daar zitten ook vertragingen in rapportages tussen. Hè. Dus de cijfers van vandaag van de overleden patiënten bijvoorbeeld, die zijn niet allemaal gisteren overleden. Soms zijn er nog getallen bij van 3 weken geleden. Dus wat dat betreft is het denk ik het varen op dagkoersen ook wat betreft pers en kabinet, dat is wel lastig, denk ik. Ja, wat natuurlijk wel geldt, we hebben die routekaart. Daarin staat onder andere geschreven van goed, 50 besmettingen per week. Eigenlijk dat is de limiet om uiteindelijk te versoepelen. Maar ja, als er natuurlijk meer getest wordt, heb je ook veel sneller dat je aan de 50 besmettingen per week komt. Ja, die routekaart. 100.000 mensen, hè, dus, maar dus Ja. maar ook als er natuurlijk meer getest wordt per 100.000 mensen. Ja, ik denk dat een beetje, ik zei Trump riep wel eens van, ja, maar we hebben de grootste getallen, want we testen ook het meest. Hè. Uiteindelijk is natuurlijk het advies om je bij klachten te testen. En we weten ook dat mensen met hele milde klachten echt verbaasd soms zijn dat het toch corona was. Terwijl ze eigenlijk dachten, dat zal wel meevallen. Maar uiteindelijk zie je wel dat, je kunt zeggen, er wordt meer getest. Maar waar je ook naar kunt kijken is hoeveel procent van die geteste mensen is nou eigenlijk positief. En dat zegt uiteindelijk gewoon iets over hoeveel Dat is een virus veel heeft betere er. indicatie. Ja. Maar goed, het staat wel niet op de routekaart. Nee, dat klopt. Dat staat niet op de routekaart. Maar eigenlijk is dat wel een goed getal waar je op kunt varen. Zo waren er weken geleden, zag je dat percentage telkens bleef stijgen. En dan weet je feitelijk dat uiteindelijk de populatie die rondloopt met corona uiteindelijk groeiende is. Ja. Dat komt weer met dat R-getal samen. Maar nou ja, ik denk dus dat het... Nou ja, wat dat betreft kun je de boodschappen die worden gegeven, er wordt ook wel heel veel gezonden. Doen wij nu ook weer hier, hè?
Je kunt de televisie, de krant niet openslaan om telkens weer boodschappen te krijgen. En ik denk voor een deel zijn mensen soms wat coronamoe, maar ook misschien wel wat berichtenmoe. Hè? Daar werken wij ondertussen aan mee overigens. Zou inderdaad ook kunnen. Ik ben blij dat mevrouw Van der Wallen niet te dichtbij zit, want ik voelde van alles trillen onder de tafel. Want u wilde nog iets zeggen over, juist neem ik aan, die besmettingen? Nou, wij hebben vroeg in de epidemie, dus in maart, april, werden wij ook gevraagd voor... ja goed, we hebben natuurlijk een aantal corona-vraagstukken voorbij zien komen, want het is ons werk. Werden wij gevraagd om bloed voor een fundamenteel onderzoek naar immuniteit en antistoffen te verzamelen. En de bereidheid van mensen om inderdaad bloed te doneren bij ons was heel groot. En we merkten ook dat een aantal huisartsen mensen hebben doorgestuurd met het idee... Ik denk dat die inderdaad al heel vroeg toch corona hebben gehad, maar dat was de tijd dat we nog niet regulier of al helemaal niet konden testen. En toen zagen wij inderdaad een heleboel mensen die dachten dat ze corona hadden gehad, het ook gehad hadden. Maar even zozeer mensen die dachten dat ze het gehad hebben, die het niet gehad hebben. Of mensen die gewoon helemaal geen klachten hadden, maar wel een heleboel antistoffen hadden. Dus het is en het was ook niet te voorspellen. In die zin, ja, hoe het verloopt. Dus ik denk dat in de eerste periode die we hadden, dat er ook veel meer mensen waarschijnlijk positief getest zouden zijn geweest als we ze konden testen. Nu weten we veel meer, omdat we veel meer testen. Ja. Hugo de Jonge, die deed gisteren in de persconferentie een aantal opmerkelijke uitspraken. Onder andere over dus die volgorde van vaccineren. Het personeel in de zorg is als eerste aan de beurt. En dan, Hugo de Jonge. We kiezen ervoor om eerst de kwetsbare mensen te vaccineren en hun zorgverleners. En dat begint met de mensen die werken in het verpleeghuis. Daarna volgen de mensen die werken in de gehandicaptenzorg, de thuiszorg, de bewoners van verpleeghuizen en van instellingen voor mensen met een beperking. Vervolgens zijn andere kwetsbare groepen, zoals 60-plussers en mensen met een medisch risico en andere zorgmedewerkers aan de beurt. En daarna volgt de rest van de samenleving. Ja, dat zou dan waarschijnlijk ongeveer augustus worden. Het gaat dan over de 6,5 miljoen mensen tussen de 18 en de 60... die verder geen klachten hebben of geen onderliggende ziekte. We gaan naar Zorgcentrum Glana in Geleen. Daar staat Kim Schulpen nog altijd. Die krijgt dit mee. Die heeft dit gisteren ook goed geregistreerd. En die weet ook dat de bewoners in Glana straks ook naar de medewerkers aan de beurt zijn. Mevrouw Schulpen, hoe leeft dat bij de mensen, bij jullie? Ja, de mensen op zich hebben het onderling niet erover. Wel als je actief vraagt naar bij de bewoners, van wat vindt u van het vaccineren? Dat ze zeggen van de ene helft durft het niet aan, bang om toch ziek daarvan te worden. En de andere helft zegt ook wel van ik wil dat vaccin graag krijgen. Want ik wil weer terug naar dat oude normaal. Dat stukje aandacht, ook wel een stukje knuffel, de kus van een partner of een geliefde, zonder die 1,5 meter maatregel en zonder dat mondkapje. Dat vinden zij toch wel belangrijk om hopende terug te gaan naar dat oude normaal. Ja, dat oude normaal is dan ook een kerst met de familie, met de kleinkinderen, die er eigenlijk dit jaar bijna niet in zitten, of tenminste niet allemaal samen. Hoe is dat bij jullie? Ja, we merken wel dat de kerst anders is dan anders. En we proberen, zoals ieder jaar, de kerst gewoon gezellig te maken. Wat voor de mensen die hier in het verpleeghuis blijven. Ook teruggaan naar huis, het bezoek naar huis, dat valt eigenlijk wel mee. We zien dat de meeste mensen nu toch wel in het verpleeghuis blijven. Zeker ook gezien het aantal mensen die je inderdaad thuis mag ontvangen. Dat ook volgens de richtlijnen maximaal 3 is. We proberen het hier in het zorgcentrum dus ook gewoon zo gezellig mogelijk te maken door samen te dineren. Alles natuurlijk wel coronaproof. En kleine activiteiten op de afdeling te houden. Prima, goed, dankjewel Kim Schulpen. Hartelijk bedankt. Heel veel succes met je werk. En fijn dat je inderdaad de mensen daar een beetje door deze rare maand december wil helpen. Ik heb een vraagje van Henk Spiers voor mevrouw Van der Wallen. Kun je, als je gevaccineerd bent, ook de 1,5 meter regels laten varen? Kunnen we dan weer terug naar het nieuwe normaal? Uiteindelijk is dat natuurlijk wel wat we willen en wat we ook gaan doen. Maar in de periode dat we nog rondlopen, als jij iemand hebt aangeraakt en je houdt je niet aan de wasinstructies en alles wat we hebben, kun je het virus natuurlijk
gewoon via je handen of wat dan ook nog overdragen. Ja, maar stel je voor van je hebt nu dus inderdaad, zoals bijvoorbeeld Kim krijgt in januari straks de 2 inentingen, 2 vaccinaties van Pfizer. Die zegt van oké, februari, maart ben ik wellicht immuun. Ja. Kan zij min of meer haar oude leven weer oppakken? Of moet ze toch wachten tot eigenlijk landelijk die groepsimmuniteit bestaat? Ja, je wilde eigenlijk een bepaald percentage hebben wat immuun is, zodat je, als je in aanraking bent gekomen met iemand die besmet is en je binnen een korte tijd bij een ander komt, dat je het niet kunt overdragen. Dus het gaat niet alleen om die 1,5 meter, ook nu niet. Het gaat niet alleen om die 1,5 meter, het gaat om de hygiëne die eromheen zit. Dus alles bij elkaar. Maar uiteindelijk is het natuurlijk zo dat we van 1,5 meter terugkomen naar de normale Maar afstand. ik hoor dat Pinkpop in mei of juni weer een moeilijk verhaal wordt. Ik weet niet wat jij denkt, maar ik zie dat nog niet gebeuren in mei, hoor. Nee? Oké. Nee. Dat is in ieder geval duidelijk. Goed, afgelopen jaar spraken we ook een aantal keren met Maurice de Hond. En we vroegen hem eerder, meneer de Hond, kijk eens terug naar de situatie van dit jaar in Limburg. Wat er gebeurd is. En hoe kijkt u nu terug op die eerste golf? Want die was met name in Limburg natuurlijk zeer ernstig. Limburg en Brabant toen het meeste aantal infecties en ook de meeste doden. Maurice de Hond zei van ja, als ik nu kijk naar wat er gebeurd is, dan zijn de lessen van toen eigenlijk nog altijd niet goed geleerd. Nou, de belangrijkste lessen, maar daar ben ik eigenlijk al sinds april heel erg aan het vertellen over. Dat het virus zich vooral al door de lucht verspreidt. En dat je het beste kan beschermen door de lucht. Door te zorgen dat goed geventileerd wordt in besloten ruimte. En niet te lang in ruimtes te verkeren die niet goed geventileerd zijn. Omdat je daar het grootste risico hebt dat je het virus inademt. Wat je zag in Limburg en in Brabant, dat met name eerst carnaval daar gevierd werd. Dat is ook in besloten ruimtes met z'n allen. En vervolgens kort daarna de kerkdiensten, waar het toch ook gebeurde. Mensen zongen. En dus in een vrij korte tijd, dus rond 20 februari en half maart, zijn de grote uitbraken daar ontstaan. En toen werd bijna alles verboden, zodat die uitbraken niet meer konden gebeuren. Nu is het wat gematigder allemaal, maar we gaan nog wel naar het slechtere weer toe. Namelijk het tweede deel van de herfst en de winter. Dus het zal een heel moeilijk zijn om het virus helemaal naar nul te krijgen. Want ik denk echt dat dat pas gebeurt in april of zo. En laten we even kijken wat de Wereldgezondheidsorganisatie daar onlangs over zei. Ventilation represents a very important aspect, a very important factor to prevent the virus from spreading indoors. So something as simple as natural ventilation means opening the doors, opening the windows can provide this type of renewal of the healthy air we want to breathe. Ja, de healthy air. Wel natuurlijk een belangrijk punt juist in deze kerstperiode waarin we veel binnen zitten. Meneer Kals, heeft Maurice de Hond gelijk dat er meer aandacht zou moeten zijn voor ventilatie juist in deze periode? Ja, ik denk dat hij heeft zijn boodschap al vanaf het voorjaar gemaakt. Ik denk ook dat er volgens mij nooit ontkend is door wie dan ook dat er geen aerosole verspreiding is. Alleen ik denk wel dat het punt wat hij wel heel hard wilde maken, en nog altijd eigenlijk, is dat het vooral via aerosolen gaat. En ik denk dat het juist die combinatie is van nogmaals dicht bij elkaar zijn. Ik zeg maar, met carnaval weten wij allemaal, is de afstand toch echt klein in de cafés, om het zo te zeggen. Maar het zijn bedompte ruimtes. En het is natuurlijk zo dat wij nu, kijk, in de zomer kun je natuurlijk prima buiten zijn, kun je elkaar treffen, kun je elkaar buiten in de tuin treffen. En dat is natuurlijk eigenlijk een hele veilige omgeving. Buiten sporten nu ook, de kans om daar uit op te lopen als je enige afstand houdt, is prima. En die kans hebben we natuurlijk nu ook met de feestdagen niet. Je kunt onder een terrasheater buiten gaan zitten met je familie. Maar ik denk wel dat inderdaad het ventileren, het niet opzoeken van besloten, bedompte ruimtes, is denk ik gewoon een hele belangrijke boodschap. Ja, of dat Duitsland natuurlijk geeft dat advies. De Verenigde Staten ook heel nadrukkelijk. Ja, in Nederland komt het toch eigenlijk niet voor als je kijkt naar de pagina van RIVM, naar de adviezen. Staat er niet op? Nee, het wordt weinig benoemd. Ik denk wel dat het gewoon belangrijk is. Maar moet toch een beetje oppassen. Nou ja, ik denk dat je moet het niet omdraaien. Je moet niet zeggen, denk ik, van nou dat is het belangrijkste. Ik denk dat dat een van de facetten is die wel degelijk belangrijk is om goed te ventileren. Je probeert ook nu spreekkamers waar je mensen ziet, wachtkamers, die probeer je
open te houden, om het zo te zeggen. Je laat de deuren openstaan, maar dat doe je dat mensen de deurklink niet vastpakken. Maar dat doe je ook omdat het gewoon eventjes goed kan doorluchten, om het zo te zeggen. Dat is ook de reden waarom natuurlijk horeca helaas dicht is, omdat dat vaak bedompte ruimtes zijn waar allerlei dingen blijven hangen. Dat voel je bij wijze van spreken als je binnen bent. En daar zit ook denk ik de factor in, dus het ventileren absoluut waar. Kijk, heel veel maatregelen volgens mij, en dat wordt soms wellicht te weinig benadrukt, zijn er echt op gericht om gewoon de clubjes, plukjes, mensen zo klein mogelijk te houden. Want wat we vaak ook onderbelicht blijft, je hebt de R-waarde. Dat is hoeveel mensen kan iemand aansteken. Maar het lijkt erop dat heel veel mensen die corona krijgen helemaal niemand aansteken. Maar er zijn ook een aantal mensen die stukken heel veel mensen aan. We weten niet wie dat zijn en dat maakt het natuurlijk heel ingewikkeld. Maar als je natuurlijk de maatregelen richt op het feit van die groepjes klein houden, heb je niet de kans voor de kerkdiensten, voor de carnavals, achteraf bezien dan. Hè. Dus wat dat betreft, ik kan me voorstellen dat communicatie in deze super lastig is, ook voor de overheid. Ik denk wel dat iedereen erbij gebaat zou zijn om een consistente informatievoorziening te krijgen. Ik denk dat het daar wel eens aan geschort heeft. Ik denk ook als we richting vaccinaties gaan. Ik denk iedereen die vragen heeft over twijfel, die moet die kunnen stellen. Die moet goede informatie kunnen vinden. En daar moet ook serieus mee worden omgegaan, zeg maar. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Net als dat mensen nieuwe medicijn of voor hun nieuw medicijn moeten gaan nemen. Ja, die mensen moet je heel goed informeren over wat dat kan betekenen. Of er bijwerkingen bij kunnen zitten. Daar moet je niet wegwuiven door zeggen, het is direct veilig. Je moet denk ik dat de kans geven. Ja, maar dat is natuurlijk wel een feit. Iedereen zit er heel conscientieus in. En daarom is het ook goed om dat voortschrijdend inzicht gewoon hier te delen. Ik zou graag nog verder met jullie praten. Maar ik moet echt gaan afronden. Want het volgende programma loopt. Mag ik u bedanken voor uw bijdrage, mevrouw Van der Wallen. Heel veel succes. We zijn er volgende week weer. En morgen praten we verder over het rapport Limburg na corona. Het rapport Letchert. Ik kan u nog de nieuwe tip meegeven die u vandaag heeft geleerd in Limburg Centraal. 1 beppie afstand houden. En dan wens ik u een hele fijne avond en een hele goede gezondheid. Dag.